Tongeren. Tongeren, met trots draagt zij de mooie titel de oudste stad van België. Ze is net voor onze jaartelling nog gesticht door de oude Romeinen. Een wandeling door deze oude en mooie stad brengt je in de sfeer van Asterix en Obelix. Ambiorix staat zelfs op het Marktplein, vlakbij het Gallo-Romeins Museum, waar men met trots de aloude schatten toont uit het roemrijke verleden van Tongeren. Midden in het centrum is een kuil. Op de bodem zie je de restanten van de Romeinse muur en van de Romeinse straat. Je kunt je voorstellen dat het robuuste muren zijn geweest en dat het straten waren die minder snel versleten dan ons huidige asfalt. Toch is het krachtige Romeinse verleden begraven. Het Rijk der Romeinen is ten onder gegaan. Waaraan? Waren ze militair niet meer up-to-date om hun rijk staande te houden? Zeker wel. Het Rijk is echter uitgehold door decadentie, door mensenverering, door hoogmoed en grove losbandigheid. Kort samengevat, door de zonde. Het opkomende christendom werd door de Romeinen afgewezen. En dat is culturele en morele zelfmoord. Het heeft dan ook niet meer lang geduurd, totdat er een nieuwe stad verrees op de oude Romeinse ruïnes. Hetzelfde gebeurt vandaag. Onze westerse cultuur maakt zich op om op haar beurt in een museum te belanden. Want het collectief verwerpen van de God van de Bijbel en zijn normen zal, precies zoals het altijd al is gebeurd, leiden tot de ondergang. Alleen een massale bekering tot in de hoogste regionen van onze maatschappij zal dit kunnen voorkomen. Bekering tot de God van hemel en aarde. Bekering van alles wat hij heeft veroordeeld als zonde. Want zonde leidt altijd tot de dood. Van een individu, maar ook van een hele maatschappij. Laat de Bijbelse christelijke kerk, die de oude Romeinse woorden zoals sola fide, sola scriptura en sola gratia nog hoog in haar vaandel draagt, nog een laatste oproep doen aan onze stervende maatschappij. Dan alleen is er nog de kans dat onze samenleving niet een bezienswaardigheid zal worden in een kuil ergens in het centrum van een van onze voormalige steden.